Oh, goeie. Wat is dat nou begonnen? Een witwang dwergoruil. Een oele. Ja, maar hoe zag hij zijn oele? Nou, ik vond het al een tijdje echt heel leuk. En toen zei mijn heid op me van ja, dan doen we erin. Dat wie samen kleren. Ja, Oh. eigenlijk. Oren letter hoen uit en dan de oele. Ja, ik vind het leuk. Ja. Ja. Waarom is het hier dan? Omdat mijn mem een trekker had. Een Massey Ferguson. Nee. Vind je de trekkers ik leuk? Ja, ik vind hem wel heel leuk. Moest letterlijk wel een trekker gaan. Ik krijg letter die van mijn mem. Oh shit. Ja. Dat is al wat besprutst. Hm? Ja. Ja. Want hoe oud bist je? Toffe. Oh, Ja. oké. Ja, en dan komt ze thuis en dan zei ze mem een oele. Ja, de mem vindt het net zo moeilijk. Mem is geloof ik op gekkenbeesten. Oh. Dus dat is net zo'n probleem. Dus een kooikacht en een oele. Ja. Dus dan hebben we een oele. Nou, mooi toch? Ja, tussen de hoen en de kanien en alles is in het las op het hier. Ja. Dus het kan alle jaren. Maar dit is niet trekker. Dit is mijn trekker, ja. Ja. Hij is hem zelf zo makken. Nee. Ik kwam toen een Skofsteline erf van mijn heid. Mijn heid is overleden ondertussen. En we zijn nou, we lieten hem opknappen. En dan kunnen we er wat mee de shows mee rieden. Ja. Dus we gaan hier naar wat shows. We kunnen wat mooi doen. Maar hier is al wat met een trekker? Ja, we hebben altijd wel trekker rieden. Okay. En helemaal landbouwkant altijd wel al dingen steeds maar. Ja. Dus ja, via mijn heid had ik dat altijd wel leuk vond. Maar in zo'n oele, wat doet ze er dan mooi de hele dag? Ja, hij vindt het heel leuk om blakjes om en zo. Maar het is wel een hele lui oele. Hij doet net vol. Oh ja? Nee. Ja, we noemen het skilerian. Oh, En ik ging hem op een reg en ik vond het heel leuk. Ja, Ik zie het gewoon om hem heen te zien. nee. Ja. Hey, maar en wat doet ze nog meer in het leven? Reetrieden, Oh ja? haken. Ja, dat. Van alles. Ja. En het reetrieden, dat is vrij serieus. Ik steen ja, ik mocht meedoen met de Viking Race en de steen het tofste van. Dat is het tofste van Europa. Ja joh. Zijn de just op takkomst in het reetrieden? Ja, ik hoop het wel. Ik wil ook naar de top, dus Ja, ja. Het is goed. Tenminste, ja. We moeten er nooit over praten vanzelf, maar dus ik had niet wel wat spannender om erover te praten, maar we zijn natuurlijk super grutsig op haar. En ze doet er een hele protte voor. Ze liet een hele protte lezen om aan te trainen. Dus ze doet er echt een hele protte voor.